Ach, ook maar, het is weer haast de keuring. Neemt de spanning al ta? Ja, gezonde spanning hebben we wel, ja. Maar we zijn ook net met de favoriet. Hè. Vorig jaar 1 kampioen, dus we gaan nu als onderdruk weer naar de keuring. En die positie heb ik wel leven. 3 in Johannes, 2 in Tjalle, verleden die je net. Nee. Hoe steen we dit hier voor? Wij zijn er goed voor. Maar je wil wel even nuchter als je het er niet net hebben, dus we zitten maar net te volle dit hier. Maar we hebben het er best voor staan en het ben bewezen hengsten, dus ja, het is ook een stukje vorm van de dag. Hè. En wat wordt de jury op dat moment graag zien. Dus ja, ik ben er heel nuchter in, maar ik heb er wel nog doen. Ja, Njonke natuurlijk, Johannes en Tjalle, die we wel kennen. Ben er nog naaien bij van die stal dit hier? Ja, dit hier ben de 4 hinders tot KFPS goedkeurd. 4 mooie histen. 2 ben van u, dat ben Tijmen en Ulbrongen. Ja, daar ben ik kans hebben. Tijmen is een echte atleet en die houdt echt van het keuringsgebeuren. Ulbrongen hebben de verrichtingstapper, heel mooi silhouet. Ja, ik een geweldig hinder. Maar ja, er zijn nog 2 oren en wij kunnen net zien hoe die ervoor staan. Maar u staan er in ieder geval super voor. Oberon hartstikke Germ en Laura Zwart. Ja. Maak het er kans? Ja, in het silhouet prachtig hinder, Geert Zwart. Goed stappen, apart draven. Ja, ze hebben alle je kansen. Ik zeg alle hinders die daar snel onwezig winnen, die hebben gelijke kansen. Ja, Johannes is leuk, die skopt die rikjes in. Nou, die wil altijd graag een beetje kroepen, hè. Dat vindt er mooi. En als ik dan op had te kroepen, ja, dan wil er aandacht hebben. Dat zei je er wat, hè. Kerel. Een soort succes. Dankjewel.